In dit filmpje laat ik je zien hoe je de code die je geschreven hebt voor de microbit op de microbit kan krijgen op een Mac-computer. Je hebt je code geschreven op de website. Dan geef je hem hier aan de onderkant geef je een naam, mijn gezicht. Je drukt op opslaan en dan gaat hij hem automatisch downloaden. Dan klik je hier op allow. En dan komt hij hier in je map met downloads te staan. Nou, ik heb mijn mapje speciaal mooi schoongemaakt voor jullie, dus ik heb hier mijn bestand. Maar ik kan me voorstellen dat je bij jullie er even mee moet zoeken. Vervolgens pak je je microbit. En die heeft hier aan de voorkant een USB-aansluiting. En daar past precies dat kleine USB-kabeltje in. Moet je even goed kijken, het past maar op één manier. Je klikt hem erin. En dan met een grote USB-stick kun je hem in je microbit klikken. Dan komt hij erbij. Als het goed is, komt hij hier aan de onderkant erbij te staan, microbit. Je pakt je bestandje, je houdt hem vast en je sleept hem naar de microbit. Dan moet je even wachten tot dit balkje helemaal vol is. En als hij vol is, kun je hem uit de microbit halen. Of de microbit uit de computer halen. Je haalt de microbit eruit, USB-kabel eraf. Je pakt je batterij en die kun je met het witte pieletje heel mooi hier aan de bovenkant erin steken. Als het goed is, doet je programma het dan.